kijkers, mijn naam is Dante en welkom weer een nieuwe video van Super Mario Odyssey. Vandaag gaan we weer super duper veel manen collecten. Ik ga wel even zeggen, ik heb wel gewoon een video gekeken waar ze allemaal zijn. Voor hoeveel likes zullen we gaan? 1500 likes op deze video. Ja, dat vind ik wel een leuke goal. Iedereen even keihard liken en vergeet ook niet te abonneren. We gaan, voordat we naar een ander rijk gaan, ik wil vandaag naar het sneeuwrijk gaan. Gaan we even ons pakje veranderen. Oh, doodjes bij ons binnen. Why? Trouwens, voor een aantal manen moeten we ook in onze onderbroek zijn. In het sneeuwrijk. Dus we kunnen eigenlijk alleen maar een hoed kiezen. Dit. Ja, dat vind ik een mooie. Ja, de blote samurai zijn wij. Bam, alles overslaan. Hallo Toad. We kunnen alvast wat hints bij jou aanvragen. Oh my god, ik bibber helemaal. Oké, ik heb het echt heel erg koud, maar dat komt ook omdat ik in mijn onderbroek ben. Dat. Ik hou even die op het woord. Oké, we beginnen met deze. Hebben we deze al gedaan? Nee. Oké, die moeten we dan even gauw doen. Oh. Waarom deed ik er zo lang over? Oké, daar kon ik niks aan doen, want hij bukte. Hij ging de paal niet op. Zo, ja, deze hebben we. Deze hebben we. Yes, we hebben hem. Oké, ja, easy. Oh, daar staat ook een Koopa waar we kunnen racen. Die heb ik volgens mij ook nog niet gedaan. En we hebben hier ook moonshards die we moeten gaan collecten. En eentje daarvan zit ergens anders in het water. En hier zit er ook nog één. Zo'n time trial. Doe we straks even die moonshards afmaken. Oeh. Oh, nee, dit is geen time trial. Hier heb je gewoon alleen Cappy niet voor. En moet je hierheen. Bam. Oh nee, hier moeten we niet heen. Zo. Huppakee, ik kon eigenlijk ook op die andere. Wat zit nou moeilijk te doen? Oh, die Goomba ziet me al terwijl hij niet eens boven dit ding kan kijken. Lekker bezig. Odyssey, kom op. Nee. Ja. Nee, dat was echt niet lief. Ach, neefjes hierheen. Voor het hartje. Oh nee, die konden we ook niet tegelijkertijd doen. Oké, even afkoelen. Zo. Oké, het volgende stukje water. Hier. Oké, nou, weer eventjes afkoelen. Hallo Goomba. Hallo nog meer Goomba's. En dan gaan we eventjes hier naar boven. Want hier hebben we dan een extra moon. Oké, ik kan dit zwaaien echt niet. Ha! Yo, ik maak een dikke flip bijna. Bam. En dan hebben we die. Bam. En dan zijn we hier. Nee. Oei, ik ging bijna naar beneden. Oké, kijk uit, allemaal Goomba's. Hier, zakken, zakken. Hup, en dan weer de volgende maand. Oké, we hebben al 3 maanden gecollect in deze 5 minuten bij elkaar dan. Oké, de moonshard telt nog. Zullen we nu voor een, hoe noem je dat? Voor een, ja, dat, zo'n eikel, zo'n zaadje. Zo, hé, ik kwam maar even niet op. Deze, boom. Oh, en trouwens hier hebben we ook een moonshard. Hup. Ik heb hier gewoon een checkpoint gemist. Ik zag daar een checkpoint. Oké, dan moeten we hier naar boven. En dan kunnen we hier in... Waarom gooi ik echt altijd mee? Nee! Hou op, dan moet ik weer helemaal naar boven. Wat? Kijk hoe Mario zwemt. Met die dood. Ziet er geweldig uit. Oh, ik dacht even dat ik weer misgooi. Oké, nou, nu kunnen we even lekker draaien. En nu gaan we even naar de wolken. Hier zijn ook 2 manen. Je moet gewoon hier spinnen. En deze kan je als je wil skippen. Deze bloemen. Je hoeft ze niet te doen, maar als je de coins wil natuurlijk. Oké, ik moet eventjes hierop. Anders red ik het niet, want ik wou toch wel eventjes de coins. Kom op, ja, die kunnen we redden. En dan moeten we hierheen naar een super grote draaikolk. Die redde ik echt bijna niet. En dan moeten we hierheen. En dan hebben we een extra moon. Bam. Zo, en dan kunnen we nu het echte paadje. Hoe het hoort. Woehoe. Oh ja, hier kunnen we heerlijke coins collecten. En dan... Ram! Padapapadapam! Yeah! Oké, nu hebben we hem. Woehoe! Jong, door de wolken. Daar hebben we nog even een moonshard. Die moeten we ook nog even collecten. Oh, heerlijk dit. Oh, ik wou dat zeggen. Als ik dat niet overleefde, want ik kon gewoon niet aan de kant komen. Bam, oké, nu hebben we de volgende moonshard gecollect. Oh, trouwens, voordat we... we doen wel eerst deze met de wolk. Hier. Zo, en dan kunnen we nu eruit.
En dan, boom, kunnen we hierin. Op naar de volgende moon. Oh ja, deze is echt heel leuk. Kijk, we moeten hier onder het rode blokje zit rood. En die moeten we dan daar krijgen. Dus dan moeten we deze hier. Deze hier. Oh nee, ik heb per ongeluk die ook mee laten gaan. Hup. Oh, foutje. Sorry. Oh my... Oh, ik kan echt niet richten met dit ding, joh. Met die stomme wol. Ja, en dan hier naar onder. En dan... Ja, sowieso kunnen we goed hoor. Rustig, je hoeft niet echt overdreven te blazen. Oh ja, en dan moeten we hem hierheen doen. Want je kan hem niet vanaf de overkant daar blazen. Stop. Ik schudde per ongeluk de controller. Ja, het duurt echt mega lang. En dan nu... Niet fout. Yes. En dan kunnen we nu eruit. En dan hebben we een trap naar boven. Bam. Nee, mol, alsjeblieft, mijn trap niet. Gelukkig. Puzzelen met Tivo. Oh ja, daarheen natuurlijk. Alleen ik kom hier nu... Oh jawel. Ik kon ook gewoon zo... Oh nee, nee. Laat maar. Ik wou niks zeggen. Oh nee, je kan ook gewoon via hier. Maar je moest natuurlijk dat blaasding gebruiken. Oké, we moeten de blaasgevalletje nog een keer gebruiken. Oh, op. Maat. Ja, dat is een goeie. Pingwings. Oh, dat zijn geen pingwings. Dat zijn vogels. En dan kunnen we hier in de sneeuw een deur vinden. In de sneeuw. Oh, nee, deze. Laten we gaan. Hier ben ik altijd zo slecht in. Go. Go. Nou, we houden de bloemen niet. Oké, we hebben dus de maan gecollect. Alleen nu gaan we de wereld nieuw in, want er is een extra maan. Ik denk dat sommigen van jullie hem wel weten wat de extra maan is. Ja, dit komt bekend voor. Hier is misschien nog een maan te vinden. Yes, ik heb hem. Crap. Crap, die had ik wel aardig hard nodig. Yes, ik heb het gehaald. Yes. Oh my god, dat was stress, jongen. Ik had niet verwacht dat ik dat ging halen. En dan kunnen we nu hier lekker gaan glijden. Oké, op de pijp. Nee, had ik zo'n ground pow moeten doen. En dan kan ik in één keer... Dan kan ik dat in één keer doen. Oh, dat zou zo vet zijn. Hier nu heen. Wat is hier? Niks. Kijk uit. Ik weet niet of ik de Koopa race zo heb gedaan. We doen wel eerst even de muzieknoot. Daarna gaan we even Captain Toad vinden. Ik weet niet of ik die al had gedaan. En daarna gaan we eventjes dorpje in. Deze is best easy. Namelijk. Je moet gewoon lopen. Viel ik er wel bijna vanaf. Let's go. Ik heb eigenlijk bijna in deze aflevering Cappy nog niet eens gegooid. Nou, eigenlijk wel. Ik weet niet waarom ik dat zei. Muzikaal door de sneeuw. Oké, straks doen we even de Koopa race, want we zijn nu zo dicht bij Captain Toad. Heb ik Captain Toad al gedaan? Ja, ik heb Captain Toad al gedaan. Heb ik deze ook al gedaan? Ik gok van wel. Nou, ik heb niet de checkpoint. Heb ik deze al gedaan? Ik weet het niet. Ja, ik snap het. Ik weet het. Dat hadden we ook in Zandrijk. Bam. Dit moet hem zijn. Ja, 96. Epische. Stond er volgens mij in de tag. Oh, je hebt geen prijzen meer. Oké, doei. Hoeveel hebben we al? 20 van de 37. En we moeten trouwens ook nog de moonshards doen. Alleen ik weet niet waar ze zijn. Dat is zo wazig in de verte. Waarom kan ik die... Oh, daar. Ja, dat. Ik heb het gehaald. Weet je hoe pro dat was? Pro-heid. Hey, Koopa. Die pro-heid kan je niet nadoen, hè? Ik sprong er bijna vanaf. Heb je zin om te racen, vriend? Ja, man. Oh, ik gooi de prongelen, Cappy. Wat? Jij wachtte voor de blaasgevalletje, maar ik niet. Je kon het gewoon makkelijk redden. Maar dit was nog een beginnersparcours. Maar ik weet niet hoe die andere dat had gehaald.
Maar je kan volgens mij wel in dingen transformen. Dat weet ik niet zeker. Nu gaan we dus even hierin. Oh nee, moonshards. De laatste moonshard. Waarvan ik niet weet waar die is. Wat? Er was... Oeh. Daarboven. Nee, oh, purple coins. Nee, ik zweer dat hier iets bij de Odyssey was. Kunnen we hier ergens de ice shard zien? Die trap kunnen we sowieso wel wegblazen trouwens. Die maan heb ik niet gezien, alleen dat kunnen we sowieso doen. Zo. Die ziet er zo weird uit. Ja, dit kunnen we toch wel wegblazen. Dan moeten we van binnen. Ja, dat kan wel. We kunnen hem wel wegblazen. Zo, lekker. Ja, stop maar weer. En nu kunnen we eruit. Oh my god. Ja, zo. That's what I mean. Een schilderij. Ja, daar hebben we nu alle... Nu hebben we als het goed is alle maan in het watervalrijk. Cool. Oké, later. Ik weet eventjes die laatste moonshard niet. Die weet ik niet. Oké, dan gaan we naar de ijsput. We hebben ook nog niet alle manen, denk ik, hier. Want ten eerste, we moeten ook nog een blok activeren. Maar dat ga ik er nu nog even niet doen. Zo, heerlijk. Oké. Hoi, Snorman. Jij bent terug. Oh, hier is een hint. Oh ja, die heb ik wel gezien. Alleen die snap ik echt niet. Zit hier maan? Of heb ik die... Ah, die heb ik al gepakt. Ik vind het wel een leuke spot trouwens. Vind ik wel heel leuk. Oké, hier gaan we eventjes sappige manen collecten. En als we in ons onderbroek zitten, moeten we hierheen. Zo, een boxershorts. Hé, we hebben hem aan. Hé, hoezo koud? En nu moeten we eventjes ons andere pakje aandoen. Nu kunnen we ons hier omkleden. Nu moeten we even ons ijspakje aandoen. Doe even normaal, joh, telefoon. Onderbreek gewoon mijn opname. Are you flipping kidding me? Ik dacht, ben ik nou blind? Want ik kon hem niet vinden. Mario, je liet me schrikken. Oké, okay, nu kunnen we als het goed is daar straks naar binnen. Wow, bam. Oké, okay, je moet eventjes hier naar boven. En dan kunnen we hier naar binnen. Oh ja, dit. Ik was even verbaasd. Of het... What is happening? Oh ja, hier moeten we ook moonshards collecten. Zo. Oké, okay, we gaan eventjes hierheen. Sorry voor het irritante geluid. We moeten opschieten, dude. Later. Kijk, ik spring de... Waarom spring ik niet zo ver? Oh, waarom nu opeens wel? Hebben ze nu allemaal? Oké, okay, voordat we die maan collecten, moeten we ten eerste kunnen springen. Nee, maar, oh crap, dan moeten we hier naar onder. Hij springt gewoon niet ver. Dat beest komt eraan achter je, Mario. Kom op, ik zie die maan in mijn beeld. Dat is zo irritant. Holy damn. Als het goed is, was het hier. Oh ja, ik had het wel goed. Hoe, ik wou net zeggen, is het niet zo. Wat? Oké, dat kan ik me echt niet herinneren, dat ijsblok. Oké, we moeten aanloop nemen. Yes! Oh! Oké, nu gaan we even hierheen. En hebben we onze twee manen hier. Oké, als we nu hier uitgaan, weet ik hier nog twee manen. En daarna moeten we eventjes in een paar van die levels duiken. Alsjeblieft. Man, waarom deed ik het niet? Oké, gelukkig. Nu moeten we hier. Want hier zien jullie sneeuw. Sneeuw! En hier, als het goed is, zit een maan. Kapi! Ja. Beam. Ondergesneeuwde in het centrum. Ondergesneeuwd in het centrum. Hier hebben we nog meer sneeuw, dat doet niet zo heel veel. Maar hier hebben we een doorgang. En dan hebben we hier een chest. Bam! En dan hebben we ook dus een maan. We collecten echt dik die manen. En dan hebben we 500 manen. Om de, eigenlijk de echte... Het mensen noemen... Als je 500 manen hebt, dan is het een soort secret ending. Dat noemen ze, zeg maar, het echte einde.
Jeetje, dat duurde 10 jaar. Laat even dikke wat like achter als jullie meer Super Mario Odyssey willen zien. En zeg even in de comments of jullie het goed vinden dat ik gewoon weet waar de maanden zijn. Of dat jullie het leuker vinden als ik ze echt ga zoeken. Ik vind het in ieder geval fijner dat ik weet waar ze zijn. Want anders heb ik 1 maand in de video. Want de vorige keer toen ik dat niet wist, had ik 3 maanden. En nu heb ik er 19. Is best wel een groot verschil. Maar in ieder geval, ik zie jullie bij de volgende video. Later!